Kom eens hier. Nou is Did you record. press? Nou is Still record. stand by? Opname. Oh. Zit. Zit. Dat is een flink meisje, zeg. Zit. Dat is een brave, zeg. Hè? Dat is een brave, hè? Ja, kom zeg. Kom eens meekijken. Kom zeg. Kom zeg. We gaan eens kijken, zeg. Een bordje en ai, ai. Alles op de grond gevallen, zeg. Dat moet je niet opeten, want dat is vuil, hè. Dat moet je niet opeten, dat is vuil, hè. Wacht, hè. Niet oprapen. Oh, foei. Niet oprapen. Put one in de... Ja. Dat is flinke. Deze is ook nog proper. Deze zijn allemaal vuil. Ah, die zijn vuil. Wacht eventjes, hè. Ja, zit. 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 Lift it up your hand. And she Sit. does. Zit. Ja. Ja, dat is een flink. Dat is een braaf meisje. Hè? En? Zit. Deze is proper. Je mag het opeten. Das. Dat is ook proper. Dat mag je ook opeten. Deze. Dat mag je niet opeten. Dat ligt op de grond. Hè? Deze dat mag je niet opeten. Dat ligt op de grond. Hè? Hey. Oei. En nu gaan we dat proper maken. Oké, nu moet je het opeten. Dat is lekker zo. Hè? Dat is lekker zo. Ja. Kom eens hier. Kom. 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 No, she wants food, Max. Kom. Kom maar mee. Kom. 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 Dat is een flink.